Dat is helemaal niet. Jongens, wat doen jullie in godsnaam? Hallo en welkom bij weer een nieuwe aflevering van de Aftrap. Met vandaag weer twee hele leuke gasten. Allereerst Evert ten Apel, onder andere bekend geworden door Studio Sport en nu door Fox Sports. En voor de jongeren onder ons is hij nu bekend, of tenminste niet meer, want jullie zijn ermee gestopt, met het FIFA World Cup spel, voetbal, ja, samen met Juri Molen. Zoiets is het, Jack. Ja. Daarnaast zit Erik Schouten, 7 jaar lang voetballer geweest van FC Volendam. En nu zit hij bij Cambuur Leeuwarden. Vormt hij samen met Kelvin McIntosh het hart van het verrassend goed presterende Cambuur Leeuwarden. En als sidekick heb ik Jaap de Groot, 43 jaar lang sportverslaggever geweest van de Telegraaf. Ook chef sport geweest bij de Telegraaf. En nu is hij werkzaam voor het Parool en CNN. En ik ben op visite geweest bij de kersverse nieuwe voorzitter van de RKAV Volendam, Vincent Gruwel. Ik begin allereerst met de oudste onder ons. 75. Ik kan het niet ontkennen, Jack. 75 jaar jong. Evert, wat houdt jou zo op de been eigenlijk? Want je ziet er nog zo goed uit en ja, je bent nog met van alles bezig. Ja, de liefde voor het spelletje, de sport. Nu eigenlijk alleen nog voetbal. Ik heb in het verleden bij de NOS ook veel handbal gedaan. Vaak op Volendam geweest, ja. In de Zijnpaal en later in Opperdam. Ja. En dat houdt je gewoon jong. Je komt in contact met jonge mensen zoals Erik en andere voetballers en... En ik word ook vaak gevraagd als voice-over, als stem bij allerlei televisieprogramma's. Kennelijk is dat het enige wat ik een beetje kan, Jack. Ja. En word je dan elke week nog gevraagd door Fox Sports, elk weekend? Ik heb bij Fox Sports een soort afspraak, eigenlijk een contract, dat ik 30 tot 35 wedstrijden per seizoen doe. In principe is dat 1 in het weekend, maar onlangs was er een weekend dat ik 2 wedstrijden moest doen. Want dan bellen ze door de week op en dan vraagt de planner, Diederik heet die, die zegt, wat doe jij zaterdagavond? Dan zeg ik, waar moet ik heen? Oh, gaat het zo makkelijk? Ik zeg, ja, je belt mij en vraagt mij wat ik zaterdagavond doe, dus je hebt een probleem. Ja, iemand was ziek. Nou, ja. Dan doe ik er 2. Ja. Dan moppert mevrouw ten Apel wel, hoor. Ja. Ik zeg, dat is niet de afspraak. Nee, dat klopt. En wat is er nou volgens jou veranderd in het voetbal in die jaren dat jij het nu doet? Ja, weet je. Kijk, wij hadden het net voordat de uitzending begon, hadden we het even over het verschil tussen Maradona en Messi. Is Maradona nou de allerbeste of is het Messi? Het voetbal is veel, veel sneller geworden. Het tempo ligt hoger. Er wordt veel intensiever getraind. Maradona was een geweldenaar. Maar Messi is nog beter, vind ik. Omdat het voetbal moeilijker, ingewikkelder, sneller is geworden. Ja, dat is het wel zo'n beetje. En op televisie... Wij deden vroeger, toen ik bij de NOS begon, deden we een wedstrijd met 1 of 2 camera's. Tegenwoordig 8 ja. Minimaal. Ja. En bij een hele grote wedstrijd staan er 15, 16 en bij Champions League soms 20 camera's op. Ja. Die camera's zien alles. Ja. Ja. Jaap, wat doe jij eigenlijk tegenwoordig? Want ik noem het wel op dat je bij het Parool zit en bij CNN, maar hoe moet ik dat zien? Ja, nou, ik heb eigenlijk in januari had ik ontslag genomen en ik heb eigenlijk voor mezelf besloten om een jaar even de kat uit de boom te kijken. Ik was gezegend dat ik behoorlijk wat mogelijkheden had om verder te gaan. En uiteindelijk heb ik ergens in mei besloten om op een aanbieding van Parool in te gaan om elke zaterdag een column te schrijven. En tegelijkertijd kwam toen rond Ajax Tottenham een verzoek van CNN om analist voorzitter te worden met onder andere de Champions League. Dus dat doe ik er nu ook bij. En ja, zo hou ik mijn nationale en mijn internationale podium. En dat is heel prettig. En ja, ik zit nu in de fase van dat ik zeg maar begin december de knopen moet doorhakken voor 2020. Dus het is even spannend. En ik even wikken en wegen en wat dingen onder de loep houden. Maar daar kom ik wel uit. Wat ik al zeg, ik ben gezegend met behoorlijk wat mogelijkheden. Ja, maar Jaap, jij gaat toch niet de hele dag over de dijk wandelen in Volendam? Nee, dat is een van de belangrijkste redenen waarom ik bij de Telegraaf ben weggegaan. Ja. Ik heb gezegd, je kan me aanbieden wat je wil, maar als je de stip op de horizon bij me wegneemt, daar staat geen prijskaartje tegenover. En ik ben dus vooral op zoek naar een stip op de horizon. Iets wat me triggert en waardoor ik ook mijn horizon kan verbreden.
En dat zit er echt bij. Want ik heb zowel in Nederland mogelijkheden als daarbuiten. Mm-hmm. Dus ja, als het begint, net als wat jij hebt, als je hoort van je gaat daarheen, begint het te sprankelen. Nou, dat heb ik en dat wil ik behouden. Ja, ja. Ja, ben 43 jaar lang bij de Telegraaf. Ja. Ja, dat is geen uur of een dag. Wat was nou de reden dat je daar niet meer wilde? Nou, het punt was dat er kwam een Belgische overname. En ik kwam er al vrij snel achter dat het sprake was van het inbrengen van een totaal ander DNA dan ik gewend was. En nou, daar kan ik wel heel diep op ingaan, op details. Weet je, ik was hoofdredacteur en er werd niet met mij gesproken over de reorganisatie. We hadden op dat moment met Telesport waren we echt marktleider ten opzichte van print, online en video. En ik dacht oprecht dat wij de blauwdruk zouden zijn voor de reorganisatie die de Belgen voor ogen hadden. Maar daarentegen begonnen ze ons als eerste te ontmantelen. En ja, toen dacht ik, wacht eens even. Dat heb ik ook tegen de toenmalige directeur Mark van Geel gezegd, een Belg. Van luister even, ja, maar dit en dat en we kunnen dus. Ik zei, nee, maar wacht even. Ik zeg, als jij, je dwingt me nu stappen terug te doen. Terwijl ik altijd gewend ben om vooruit te denken. En ik heb het ook vergeleken van, ik heb altijd het gevoel gehad dat ik een spits was in een aanvallend elftal. En nu wil je hem op de counter laten spelen. Ik zeg, nee. Dus dat past al niet bij mij. En B, door stappen terug te laten doen, haal je bij mij de stip op de horizon weg. Mm. En dan werkt het bij mij niet. En toen op een gegeven moment, dat ging verder en verder. En ik merkte ook dat de hoofdredacteur niet echt schouder aan schouder met mij wilde staan. Nou, ik heb het ook, er was geloof ik eerst een interview met me. Die had het perfect weergegeven. Van als de voorzitter en de trainer voor een andere tactiek kiezen. En ze willen dat niet veranderen, dan ga je spelen. Dus ik heb besloten om te gaan. Ik heb ook gezegd, ik wil geen vertrekpremie, geen afkoopsom. Jullie hebben me 43 jaar goed betaald. Ik heb altijd geleerd om voor mijn brood te werken. En ik kom alweer aan de bak en zo was goed. Nou, mooi toch? En voordeel is ook nog een keer dat je geen, ik noem het altijd, dan krijg je een pak geld mee. Maar dan moet je ook de 10 verboden ondertekenen. Nou, daar ben ik niet voor in de wieg gelegd. Dan mag je bepaalde dingen niet zeggen. Dan mag je dingen niet doen. Nou, dat ruist tegen alles in. Dus ik heb gezegd, zoek het maar uit en zo is goed. Ja. Even, we hadden het net over wat er eigenlijk veranderd is in de voetballerij in die loop der jaren. Maar wat is er nou eigenlijk veranderd in de sportverslaggeving? Ja, kijk, toen ik begon bij NOS Studio Sport deden we 2 of 3 wedstrijden. Een samenvatting. Wij kozen de wedstrijden uit. We zeiden, nou, die doen we en die doen we. En nu worden alle wedstrijden uitvoerig in beeld gebracht. Niet alleen van de Eredivisie, maar ook van de keukenkampioendivisie, waar Erik dus in speelt. En ook van de tweede divisie en de derde divisie. Want Fox Sport is natuurlijk een sportzender, dat zegt het al. En die willen gewoon dat die zender beweegt. Er moet iets bewegen op dat scherm. Dus die pakken alles aan wat er is. Ja. En het wordt herhaald en je hebt praatprogramma's. Je hebt elke avond voetbalpraat bijvoorbeeld. Waarbij 4 mannen gewoon met 4 camera's over voetbal praten. Ja. En dan zeggen mensen, ja, is dat interessant? Ik zeg, ja, je hoeft niet te kijken, toch? Nee, er zit een knop op. Ja, je kunt hem ook uitzetten, de tv. Ja. Nou, wat ik wel interessant vind van Evert, waar ik hem ook als collega zo bewonder, is dat Evert altijd een journalist is gebleven die precies zijn positie wist. Ik ben ook opgevoed met de stelregel van een journalist beoordeelt beleid, maar bepaalt nooit beleid. Want dan zit je op de stoel van de beleidsbepalers die je juist moet beoordelen. En wat je nu ziet, een soort trend van dat journalisten merken worden en van zichzelf vinden dat ze merk zijn. En ook daarvanuit zich aan het profileren zijn. Dus ik zit soms naar praatprogramma's te kijken, dat ik echt zit te kijken van wacht eens even, er zit een journalist eigenlijk tegen een clubbestuur te vertellen welke trainer ze moeten aanstellen. Ja. Tegen een trainer lopen ze te vertellen welke spelers moeten kopen of welke spelers op moeten stellen. Weet je? En ja, dat vind ik curieus. Ik heb ook zelf, ben ik vaak voor dat soort programma's gevraagd. Ik heb op een gegeven moment ook gezegd, ik stop ermee. Je komt bij mij alleen, ik kom alleen in de studio op het moment dat ik wat zinnigs kan uitleggen over iets wat speelt. Ja. Maar niet meer over, ook over de IJsselmeerstand, over de stand van de paling in het IJsselmeer te praten. Dan zoek je maar uit. En dat vind ik ook mooi van Evert. Evert doet wat hij doet. En voor de rest weet hij precies waar de grenzen van het vak journalistiek liggen. Ja. Erik, heb jij trouwens een favoriete voetbalverslaggever? Ik kan nu niet anders, denk ik, dan even de Napels zeggen. Jij gaat het nog ver schoppen. Nee, ik heb FIFA natuurlijk gespeeld. Dus dan ken ik even zijn stem nog steeds van. Ja. En voor de rest, niet echt
mijn favoriet als keer. Weet je wat het is, Jack? Televisiecommentatoren vinden zichzelf vaak heel belangrijk, maar ze zijn niet zo belangrijk. Ah. Het beeld, zeg ik altijd, is 90% van de hele reportage. Ja. Het geluid is belangrijk van het stadion. En dan is er ook nog een of andere man die roept er wat bij. En die denkt dat hij belangrijk is, maar dat is hij niet. Nee. En televisiecommentatoren zijn ook vaak om je aan te ergeren. Ja, ja maar, dat zie je vaak tegenwoordig, denk ik. Ja, maar wat al meer ongein bij komt. Ja, maar wat vind je nou? Sier te Vos? Nou, daar hadden we het net even over toevallig hiervoor. Vind je niet wat te over? Nou ja, misschien? Nou ja, op het begin is het leuk natuurlijk wat hij zegt. Hij herhaalt wel veel, vind ik. En ik denk dat er ook de helft van Nederland misschien dat leuk vindt en de andere helft niet. Maar goed, daar heb je mee te maken. En ze kiezen voor Sier te Vos. En, maar wat je dus ziet, hè, als je dan echt kijkt naar de bekende namen onder de voetbalcommentatoren. Of je nou Mart Smeets neemt, je neemt Evert, je neemt Theo Rijtsma. Het zijn in principe allemaal verslaggevers die gewoon hun ding hebben gedaan. Ja. En daardoor kregen ze de waardering. Ja. Ik zie bijvoorbeeld, ik noemde net ook iemand als Jeroen Stekelenburg. Want toch, om niet continu terug te blijven blikken. Maar iemand als Jeroen Stekelenburg vind ik ook heel prettig. Die weet ook precies waarvoor die er is. En dat gaat op termijn zie je gewoon dat het grote publiek en ook de sporters, die voelen dat aan. En dan komt de waardering vanzelf. Ja. En ik heb het gevoel dat op het moment dat je aan het profileren bent en blijft, uiteindelijk gaan die sporters zich ook afvragen, zit je er nou voor mij of zit je er voor jezelf? Ja, duidelijk. Ja. Even je dochter Carrie. Had je dat verwacht, dat hij het eigenlijk ook zo ver zou schoppen? Ik heb het ten sterkste afgeraden. En waarom? De televisiewereld is toch ook een beetje een wereld van ijdeltuiten. En ellebogenwerk. Hè? Ja. Daar moet je wel behoorlijk stevig in je schoenen staan, wil je daar kunnen handhaven. Heb jij daaraan geërgerd in die loop? Nou, ik wist dat het zo was en ik heb mijn eigen weg gekozen. Groei je ook in, eigenlijk? Ja, en Carrie was een lief meisje. Ik zei, dan moet jij die gaan doen. Ja. Maar die had een ander idee. Toch de geinde van de vader. Toch doen. Maar ze ging al als jong meisje met mij mee naar wedstrijden. Ja. En dan had ze ook de opstellingen. En dan schreef ze ook op wie er een doelpunt maakte en zo. Dat was wel leuk, ja. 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 En jullie gaan ook, dat wordt volgens mij 30 december uitgezonden op NPO 1 bij Max. Doe je samen met je dochter, heb je een programma? Hunnebed. Ja, dat is een serie van 4 afleveringen. Ik geloof inderdaad, na de kerst wordt het uitgezonden. Ja. Ik weet het niet precies. Ja. Ja. En dat is een programma, dat heet Op Weg. En dat is een programma dat gaat over de Hunnebed Highway in Drenthe, waar ik vandaan kom. Ja. En dat is eigenlijk de Hondsrug. En de Hondsrug is een soort zandader die dwars door de provincie loopt. Vanaf Schonebeek, van de olievelden tot aan Zuid-Laren. En er spelen allerlei dingen rondom die Hondsrug spelen daar. Bijvoorbeeld Hunebedden. Jij bent pas bij de Hunebedden geweest, Jaap. Ja. Heel bijzonder, toch? Ja, ik vond het kamp Westerbork, de Hunebedden. Ik vond het fascinerend. Ik vond gewoon, ik moest het een keer gezien hebben. Ik was echt nog nooit... Jij probeerde zo'n Hunebedden op te tillen. Ja, wat mooi was dat. Maar dat redde het dan niet? Nou, dat is voor de volgende aflevering. Mensen mogen gokken of het wel of niet is gelukt. Ik kom uit het Veengebied in Zuidoost-Drenthe. En ik zeg altijd, er zijn twee verschillende soorten Drenthe. Dat zijn de Veendrenthe en de Zanddrenthe. En de Veendrenthe, die typeria van turf, achterdocht en jenever. En dan zegt hij, doe met Lester maar eerst. Ja. Nou, rondom, daar is dus 1 aflevering, gaat over het Veengebied. En de volgende afleveringen die gaan over allerlei dingen die daar spelen. En de laatste aflevering gaat over het QB and the Blizzards Museum in Grollo, waar Johan Derksen woont. Ja, ja. Maar dat lijkt me, het lijkt me ontzettend leuk om dat samen met je dochter te doen. Hartstikke leuk. Ja. Ja, en ze doet het heel erg goed, vind ik. Ja. Maar dat maakt jou ook. Jij hebt nog wel eens met haar gewerkt, hè? Ja, nee, ik was toen bij, wat was het, bij Fox. Ja. Met Helene Hendricks en Carrie. En ik vond echt van meet af aan. Ze hadden alle twee, ik had meteen, ik denk, wacht even, dit zijn geen passanten. Nee. Alle twee, en toen zag ik een keer, dat heb ik er ook een appje gestuurd. Dat vond ik echt dat ze dat fantastisch deed. Ja. Was op tv het kerstconcert. Wat toch iets, dat moet je wel weten waar je voor staat. Nou, dat voelden ze zo goed aan. Ja. Ook in een kerk was het. Ja, doet ze dit jaar weer trouwens. Ja, met Jan Slachter samen met haar baas van Max. Nou, het was werkelijk, ze voelden het zo goed aan. Dus nou, je hebt weer de volgende stap in je carrière gemaakt. Dit kan je dus ook al. Ja, maar ja, maar ik weet ook nog wel, in het begin, dat Carrie, nou ja, die... toen ze in elkaar geboetseerd werd, is het goed gelukt. Dus die kwam daar in het tv-wereldje binnen. En er waren natuurlijk ook wel heel... verslaggevers die wel een oogje op te hadden, maar
om de hoek van om de boom heen. En ik weet van één geval, hebben we over Siert. Siert, dat is een mooie verhaal, zal ik het vertellen. Ja, Siert ja. De Vos werkte toen nog bij de NOS, ja, ik ook. En Siert komt op een gegeven moment naar mij toe. Hij zegt, Evert, ik woon in Wijk bij Duurstede in een heel mooi huis met een supermoderne keuken. Maar ik heb niemand die in die keuken voor mij kookt. Zou dat wat voor Carrie zijn? Ik zeg, Siert, als jij de afslag Ermelo neemt, dan huur ik een Leopard tank en ik waarschuw niet. Ja, dat is een legendarisch verhaal. Ja. Dat. Dus dat mag ze nog niet... Nee, ik ben echt... niemand dorst in de buurt van Carrie te komen. Maar jij hebt nog meer kinderen? Even. Ik heb nog een zoon, Rick, die is modeontwerper. Hé, hey, ja, dat is ook leuk. Ja, die is ook heel creatief. Van in Nederland? Ja, voor een merk. Mag je merken noemen hier of niet? Ah, reclame, hè? Vincino, dat is een heel bekend kindermerk. En dat is ooit begonnen door Benny Dekker. En dat Benny Dekker is een oud voetbalprof. Onder andere bij AZ gespeeld. Ja. En die is op een gegeven moment in Italië gaan voetballen. Bij de tweede of de derde divisieserie B of serie C. En heeft toen een dubbele beenbreuk. Toen moest hij stoppen. En toen is hij daar in de mode geraakt. En die heeft dat merk opgezet. En daar werkte onze zoon Rick. En die heeft één hobby ook nog. Hij... restaureert klassieke Porsches. Oké, okay. Wat anders. Leuk, hè? Ja, ja. Dat is heel wat anders. Dan mogen. Ja. Dus super trots op je kinderen. Allebei de kinderen, ja. Nou, hartstikke leuk. Ja. Oké, okay, van de week was ik op visite bij de kerstverse nieuwe voorzitter van de RKV, Vincent Gruwel. En ik vroeg onder andere het volgende aan. Vincent Gruwel, de nieuwe voorzitter van de RKV Volendam. Twee weken terug gekozen tijdens de algemene jaarvergadering door de leden. En waarom denk je dat ze voor jou hebben gekozen? Geen idee, maar ik loop hier al 15 jaar rond. Ik heb hier vele functies vervuld. Ik ben trainer geweest, ik ben leider geweest. Ik zit in de jeugdcommissie op dit moment. Ik ben coördinator van de 16-19. Daarnaast ben ik per 1 oktober met pensioen gegaan, dus ik heb tijd zat. Dus ik denk dat dat palet van factoren ertoe geleid heeft dat ze toch wel voor mij gekozen hebben. Wat was jouw maatschappelijke carrière? Ik was aandelenhandelaar. Ik heb bij alle drie de grote Nederlandse banken gewerkt. ABN AMRO Bank, ING en Rabobank. En in 2016 heeft de Rabobank besloten om een hele aandelenhandel te stoppen. En vanuit die optiek ben ik dus ook werkloos geworden. Een paar jaar geprobeerd goed werk te vinden, passend werk te vinden. En dat is niet gelukt. Ik ben nog wel consultant bij een Engels effectenbedrijf betrokken geweest. Maar door de Brexit is dat allemaal een beetje op de lange baan geschoven. En op een gegeven moment had ik zoiets van, nou, ik stop ermee. Ik ga lekker met pensioen. Dat heb je goed gezien. En jij komt oorspronkelijk uit Doetinchem. Wat bracht jou eigenlijk om naar hier toe te komen? De vrouwen. ik was, toen ik een jaar of 20 was, werkzaam in een Albert Heijn in Beverwijk. En daar kwam dus een Volendamse visboer, Siemkas. En daar raakte ik mee bevriend. En via hem ben ik dus eigenlijk op Volendam terechtgekomen. En wat wil jij bij de RKV bewerkstelligen? Nou, ik heb wel het geluk dat er gaat al heel veel goed. Maar er zijn al wel dingen die beter kunnen. En ik denk vooral op het gebied van communicatie, onderling. Maar ook het... wat bij veel mensen toch wel een beetje de factor is waar ze toch wel geïrriteerd door zijn, is dat de selectie staat op eenzame hoogte en de breedte vindt men erbij hangen om ook dat aspect langzaam zeker naar elkaar toe te brengen. Wat wil je daar aan doen? Wat bedoel je alweer? Nou, om die breedte sport weer op een hoger niveau te krijgen. Nou, om bepaalde faciliteiten ook aan de breedte jeugd aan te bieden. En een daarvan is vorig jaar opgestart. Dat is een looptrainer. En we zijn gewoon bezig om te kijken van in hoeverre we dat verder kunnen uitrollen. Stel nou eens dat je over een paar jaar dat je er weer mee stopt. En hoe wil je dan dat de mensen jou hebben onthouden? Door iemand die structuur aangebracht heeft binnen de vereniging. Waardoor iedereen blij is en gewoon weer het clubgevoel de overhand heeft. En de samenwerking met de FC, die is toch ook goed? Ja, die is goed. We zijn ook nu wel bezig met gezamenlijke projecten. Onder andere de Academy. Waar de jongste jeugd al de betere spelers een training traject doorlopen samen met de FC.
Maar ook op dit moment is er een audit geweest van de FC. En die praat nu op dit moment met de selectietrainers. En van daaruit gaan we gewoon kijken van in hoeverre kunnen wij dus wat bij de FC speelt, dat het hier verder geïmplementeerd kan worden. Ik neem aan dat je ook veel geleerd hebt van de voormalige voorzitter Jan Kwakman. Absoluut. Ik heb gisteren toevallig met hem gezeten. Wij hebben gewoon een goed gesprek gehad en de overdracht. En ik ben ontzettend blij dat hij ook in het bestuur blijft voor commerciële zaken. En ik denk dat het feit dat hij in het bestuur blijft, dat het voor mij ook een stuk makkelijker maakt om langzaam maar zeker in te groeien in de rol die ik heb. Ik wens jou veel succes hier als voorzitter van deze prachtige club. Dank je wel. Oké, u heeft gekeken naar de nieuwe voorzitter van de RKV, Vincent Gruwel. En dat gaat ongetwijfeld goed komen met hem. Erik Schouten, jij moet goed in je vel zitten, hè? Nu de Cambuur zo goed doet. Ja, ik mag niet klagen op dit moment. Nieuwe club, we staan bovenaan. En super naar mijn zin eigenlijk. Dus in alle opzetten een goede stap geweest, denk ik. Waarom gaat het eigenlijk zo goed nu? Lastig denk ik te zeggen. We hebben een heel nieuw team. En ik denk dat niemand had verwacht dat we op dit moment al zo ver zouden zijn. Alleen ik heb een beetje het gevoel dat gewoon alles klopt op het moment. En de spelers, maar ook de staf. En het valt nu allemaal op zijn plek. En ik hoop dat we dit lang kunnen volhouden eigenlijk. Ja, en heeft dat lang geduurd volgens jou, dat het op zijn plek valt? Nou, ik denk het niet. Want als je bijna een heel nieuw team hebt en je zo presteert, dan is dat best snel gegaan. Ja. Jij speelt eigenlijk hetzelfde. Je rol is hetzelfde als bij FC Volendam. Ik ben nog steeds centraal verdediger. Alleen de intenties hier zijn iets anders. En misschien nog wel aanvallender dan de laatste jaren hier bij Volendam. En voor de rest heel veel nieuwe gezichten. En ik denk wat meer ervaring dan dat we hier hadden. En tot nu toe brengt dat veel goede resultaten naar boven. Ja, want volgens mij is jullie gemiddelde leeftijd 6,27. Zoiets, ja. We hebben een paar ervaren jongens in het centrum van het veld. En daarbij wat talenten in het middenveld. En snelle buitenspelers die ook nog wat jong zijn. Dus we hebben een goede mix van ervaren jongens en talenten, denk ik. Ja. Jullie wedstrijd tegen FC Volendam. Ja, hoe ging jij daar eigenlijk mee om? Ja, het was leuk om de jongens weer te zien. Ik spreek de jongens ook nog wel vaak natuurlijk. En ik heb toch met de meeste een aantal jaar gevoetbald. En ik had er vooral erg veel zin in. En we hebben nog meer jongens die hier een verleden hebben gehad, als Ronnie Stevens en Robert Muren. Dus voor ons was het een speciale wedstrijd, maar het kon niet beter, denk ik. Ja. En wat is eigenlijk het verhaal achter dat jij bij Volendam weggegaan bent? Nou ja, ik heb zoals de meesten misschien wel weten een lange blessure gehad, knieblessure. En ik ben gerevalideerd hier ook. En toen kwam ik terug en een kleine terugslag gehad. Toen liep mijn contract af op 1 juli 2019, afgelopen jaar. En heb ik een gesprek gehad met Wim Jonk en met Jasper van Leeuwen, volgens mij heet hij. Ja. En die zagen in mij een goede speler, alleen ze hadden me liever wat jaartjes jonger gehad, zodat ze me nog door konden verkopen. Ja. En ja, eigenlijk liet ze een beetje blijken dat ik plan B was. En dat was eigenlijk voor mij best wel duidelijk. Hoe oud ben je? 28. Ja. Dus dat is moeilijk om door te verkopen, maar... Ja. Alhoewel ze zeggen dat je op je hoogtepunt nu zit. Maar... In de kracht van je leven, man. Ja, dat zeggen ze wel, inderdaad. Ja. Terwijl het toch wel wat ervaring bij had gekund, volgens mij. Ja, dat leek mij ook. Maar goed, dat zijn keuzes die gemaakt worden. En ik was plan B en ze zouden misschien nog bij me terugkomen. Maar ik heb uiteindelijk niks gehoord. En in de vakantie kwam al best wel snel Cambuur om de hoek. En die wilden wel alleen zien of dat ik fit was, natuurlijk. En ik heb daar, denk ik, anderhalve week stage gelopen. Anderhalve week. En die waren overtuigd. En zodoende heb ik daar een contract getekend. Zo is het eigenlijk gegaan. Want hoe gaat zo'n transfer? Word jij via zaakwaarnemer? Is hij bezig met zijn netwerk? Of was er echt iemand binnen de club die zei, ik wil hem hebben? Nee, ik heb aan mijn zaakwaarnemer aangegeven dat ik wel ergens wilde starten. Dat zei ik gelijk al. Van ik wil niet na 2-3 weken ergens binnenkomen. Want dan loop je gewoon achter de feiten aan. En vooral omdat ik terugkom uit zo'n blessure, wilde ik de voorbereiding ergens starten. En toen is hij clubs gaan benaderen. En volgens mij is hij zelf door Cambuur benaderd. Omdat ik voor mijn blessure ook al in de belangstelling stond van Cambuur. Ja. En zodoende zijn ze weer bij mij gekomen. En moest ik alleen wel een stage afleggen. Waar ik normaal gesproken niet zo voorstander van ben. Ja. Omdat ik vind dat als een club je wil hebben, dan willen ze je hebben. En dan
hoef je niet meer te laten zien volgens mij wat je kan. Ja, maar omdat je anderhalf jaar eruit was geweest, precies. Ben ik ook benieuwd. Hoe is dat? Had je een cd'tje met een dvd'tje met alle mooie acties, weet je? Hoe is dat? Het zou wel erg makkelijk zijn. Hè? Ja. Tenminste, dat zie je tegenwoordig wel veel hoor. Van die dvd'tjes waar ze allemaal goede punten. Maar goed, ik vind dat ook een beetje verknipt als ik eerder ben. Hoe erg is zo'n periode van revalideren? Ja, heel erg. Dat, ik heb dat nu ook, keizwaar, ja, he? Ik heb ook medelijden met de jongens die dat nu ervaren. Toevallig heb Ella Susi hier hetzelfde laatst overkomen. En heb ik ook een bericht gestuurd, ondanks dat ik de jongen helemaal niet goed ken of iets. Maar ja, ik heb best wel met die jongens te doen, omdat ik zelf nu weet hoe lang het is. En dat je ook na die 9 maanden niet gelijk weer de oude bent. Nee. Mensen verwachten altijd na 9 maanden dat je denkt, er staat 9 maanden voor, dus je bent weer de oude. Maar eigenlijk kost je het minstens een seizoen, toch? Ja. Ze zeggen toch ook wel eens dat je er sterker uit vandaan komt? Ja, ik denk vooral mentaal. Dat denk ik. En het is ook zo, je geniet, tenminste heb ik geniet nu gewoon meer van de wedstrijden spelen. En ook na een nederlaag of als het wat minder gaat, dan denk je van ik ben gewoon weer blij dat ik op het veld sta. En dat heb je hiervoor, ben je met andere dingen bezig eigenlijk, dat je steeds hoger wil en beter. En nu accepteer je ook af en toe van het was een keer slecht en dat is niet goed, zou ik zo zeggen. Maar je hebt gewoon, je geniet er meer van, zou ik zo zeggen. Je was ook vrij snel aanvoerder, hè? Ja, dat is ook, dat zegt misschien wel alles over het voetbal, vind ik. Over de voetbalwereld, hoe snel zoiets kan gaan. Ja. Verraste je dat? Van één kant wel natuurlijk, omdat je nieuw bent bij de club. Alleen, we hadden 4 jongens volgens mij die er vorig jaar al zaten en de rest allemaal nieuw. Dus in dat opzicht was het niet raar dat er een nieuwe jonge aanvoerder zou zijn. En de trainer heb ook duidelijk uitgelegd van ik wil iemand centraal wil ik aanvoerder maken. En zodoende is dat ook mij. En, dat, ja. En de trainer, Henk de Jong, dat lijkt me een fantastische man. Ja, op het begin dacht ik, op tv doet hij zich anders voor dan dat hij in het echt is. Toen ik hem nog niet kende, zou ik het zo zeggen. Alleen, hij is gewoon zo. Hij is gewoon super positief en hij is heel erg met die jongens bezig. En er kan veel. En hij vindt plezier vooral belangrijk. En dat heeft hij wel teruggebracht, denk ik, bij Cambuur en bij alle jongens. Maar, ik zag laatst jullie uitwedstrijd bij Roda. Dat speelden jullie echt heel erg goed. Maar wat mij vooral opviel, was hoe fit Robert Muren was. Ja. Die had ik eigenlijk al een beetje zo van, dat wordt niet meer wat. Ja, maar waarom had u dat? Nou ja, omdat hij bij NAC ging het niet zo erg lekker. Die uitleenperiode in België was allemaal geen succes. Sparta was, ik denk dat is klaar met Robert. Maar dat was geweldig, man. Ja, nu weet ik alle details natuurlijk. Bij NAC is hij tijd geblesseerd geweest. En bij Sparta heb hij eigenlijk nog wel aardig gepresteerd. Ja. Omdat ze gedegradeerd waren. Ja. Maar nee, Robert die wilde graag weer terug naar het noorden van het land. Die heeft een kleintje gekregen vorig jaar. En die is nu bij Cambuur en die heeft het super naar zijn zin. Ja. En het is bizar hoeveel hij loopt in de wedstrijd. Ja. En hij scoort ook nog. Ja. Dus dat is wel lekker als je een hard werkende spits hebt die scoort. Ja. Rijden jullie elke dag naar Leeuwarden toe? Ja. Met z'n tweeën gewoon. Ik rijd vaak met Robert mee. Ja. En af en toe blijf ik daar slapen in een appartementje. Maar Robert niet, hè? Die gaat Robert gewoon... niet. Robert heeft de Ja, die wil weer vallen dan. Ja, die is nu 3-4 jaar weg geweest van huis. En die gelooft er wel even. Ja, wat is dat toch met Volendammers, Jack? Ik bedoel, die lange Veerman en nu is die kleine Veerman die speelt bij Heerenveen nu, waar ze overigens buitengewoon positief over zijn. Ja, ik sprak Foppe de Haan laatst, die zei, die kan er wat van. Ja. Maar die Volendammers willen altijd weer naar Volendam. Ja, maar Volendam, dat is toch gewoon het mooiste dorp van... hè? Dus iedereen komt gewoon weer terug. Ja, woont hier ook. Ja, maar wacht even. Je hebt net die tong bij Van der Hogen gehad. Ja. Steen van Moor. Daar kom je voor terug. Ja. Goed, het is gewoon zo. En Volendammer komt altijd weer op de basis terug, zeg maar. En dan blijven ze wel een paar jaar weg. Vanwege de voetbal dan in dit geval. Robert maar ze komen altijd wel terug. Want je hebt hier alles. Ja. Robert is voor zijn doen nog wel lang weg geweest. 3-4 jaar volgens mij. Ja, maar bij de handbal ken ik dat ook met Gerry Eilers. Ja. En Joey Duin. Die zijn in Duitsland hebben die gespeeld. Gerry Eilers heel lang. Maar toch weer terug bij Volendam. Ja, maar het wil niet zeggen dat het heimwee is of zo hoor. Maar ze hebben dan, ze hebben gewoon een professioneel, ik begrijp dat wel. Professioneel iets. En ze komen dan na hun loopbaan weer terug. Ja. Bijvoorbeeld Arnold en Gerrit, die hebben ook lang weg geweest. Maar ze komen weer terug. Dus dat is waar. Dus, en het is gezellig op de dijk. Ja. Dat is ook belangrijk. En de kermis, wat is dat dan voor bijzonders? Ik bedoel,
Ik weet nog, vroeger in militaire dienst, dan had je dus had ik gasten uit Staphorst. Die gingen woensdagavond altijd naar huis toe, want dat was hun, dan mochten ze. Maar voor de kermis in Volendam, dan zijn die Volendammers niet te houden, man. Ja, dat is gewoon carnaval, zoals carnaval in het zuiden is. Is kermis voor Volendam. En dan kon je eigenlijk iedereen tegen op de dijk. En, ja, supergezellig. En dan vier dagen, het is echt 4 dagen, moet ook niet langer iedereen duren. Vrij. Nee, maar nou ben ik aan het interviewen, want het is jouw programma. Ja. Sorry. Maar goed, Erik, toen was er op een gegeven moment kwam er een interview van jou. En de punten die eruit gehaald werden dat Cambuur professioneel zou zijn als Volendam. Maar dat is natuurlijk niet zo. Als je het hele interview hebt gelezen, dan zou je daar een andere mening over hebben, zou ik het zo zeggen. Alleen, er zijn altijd mensen die dan bepaalde punten eruit halen. Of ik denk willen lezen wat ze willen zien. Ja. Alleen, ik vond het wel jammer dat zo, zo op internet werd gezet. Alleen, wat ik al zeg, de mensen om me heen die het gelezen hebben, die zeggen allemaal hartstikke leuk interview, een mooi interview, een eerlijk interview. Ja. Alleen, wat ik zeg, het zegt misschien meer over die mensen die dat erop hebben gezet dan Heb hier over mij. Super mooie tijd gehad. Ja, zeker. Ja. En ik heb nog steeds geen slecht woord over Volendam. Dus, Nou, wie weet kom je ooit nog wel weer eens terug. Wie weet, ja. Je bent er nu in ieder geval. Ik wou net zeggen, dit is niet de eerste keer. De eerste stap is het. Kermis was ik er ook nog. Dus. Ja. Net met die sportmaaltijd en nou dit. Ja. Jaap en Volendam, hoe kijk jij daarop? Nou, ik vind het. Ik heb het laatst ook tegen Wim Jong gezegd. Weet je, toen. Ik zei, moet je eens kijken. Was de zondagmiddag werd zo'n. Op 11:15 was je geloof ik tegen De Bos. Ja. En wat ik gewoon heel bijzonder vond. Was dat Volendam staat op dat moment 11e. En er zat 4300 man in het stadion. Ik zei, kijk, dit is. En er was 1-1, dus mensen waren teleurgesteld. Ik zei, maar aan de andere kant. Kijk dan eens even. Vergeleken met vorig jaar. Er zit nu 4300 man. Dit is een teken dat de mensen gevoel hebben dat er iets gaande is. En dat is al de overwinning die je nu al de stap die je nu gemaakt hebt. Dat is wat we net over hadden over stip op de horizon. De supporters hebben het gevoel dat ze ergens naartoe groeien. Hm. Dan heb je ook nog in de keukenkampioen divisie het voordeel dat als jij de laatste periode wint, is iedereen de periode daarvoor vergeten. Dan kan je nog promoveren. Ja. Sterker nog, de cijfers wijzen uit dat degene die de laatste periode wint, vaak degene die zit dan in de flow. Ja. Dus ik zeg, blijf zo doorgaan. Weet je ziet dat hij met iets bezig is. En het natuurlijk pieken en dalen. Maar ik moet zeggen, ik zit nu naar wedstrijden te kijken. En ik geniet, ik erger, maar ik zie wel dat er iets aan het ontstaan is. Nou, dan vind ik al een compliment waard. En je ziet dat, ik ben niet de enige, want als je 11e staat en het stadion zit voor 75% vol, dan vind ik wel een belangrijk signaal. Ja, en nu hebben we dan het Team Jonk. Ja, hoe kijk jij daar eigenlijk naar? Want Ruben Jonk is erbij en Jasper van Leeuwen. Ik ben een fan van Wim Jonk. En de rest kan ik niet over beoordelen. Ik weet ook niet, daar ben ik op dit moment nog niet, heb ik nog te weinig inzicht in hoe het verder gaat met de club in de organisatie. Maar ik zie in het elftal wat op het veld staat, zie ik de hand van Wim Jonk. En niet van iemand anders. En dat is voor mij op dit moment relevant. En wat is de hand van Wim Jonk? Nou, onder andere, we hadden het net al over, een interessante vergelijking met Ajax te vertrekken. Weet je, dat bij Wim zie je bijvoorbeeld de druk naar voren. De centrale verdediger die in balbezit in elkaar verlengde. Dat er eentje doorschuift naar het middenveld, waardoor je een extra man op middenveld. Dat soort dingen, doorschuiven naar de middenlijn. Doelgericht. Nou, dat vind ik wel mooi, want je had het net over dat bij Cambuur de stukken zo snel goed op de goede plek vallen. Maar ik vind dat vaak de teams die succesvol zijn, hebben vaak de beste scorende spitsen. Nou, Cambuur heeft natuurlijk op dit moment een paar spitsen die een heel hoog gemiddelde scoren. Nou, en als je dan Volendam in het begin zag, dat geweldig aantrekkelijk voetbal, heel veel kansen, maar wie schopte maar in? Ja, er werden zoveel kansen gemist. Maar als je daar doorheen kijkt, zie je dat het proces, dat er nu iets in beweging is gezet. Nou, als je dan straks bijvoorbeeld een TZT Robert Muren terughaalt, dan weet je ook weer dat je een scorende man erbij hebt. Nou, dan draai je de rol om ten opzichte van Cambuur. Maar zie jij niet in het elftal van Volendam dat ze misschien wat routine missen? Ja, maar je begint echt vanaf het nulpunt. Ik heb vorig jaar wedstrijden hier gezien. Dat heb ik nog nooit in mijn leven gehad. Ik ben een half uur voor tijd naar huis gegaan. Dus je bent hier echt op het nulpunt begonnen. Ja. Dus je kan niet van een ploeg die zwaar diep in het rechte rijtje zat verwachten dat ze 4 maanden later
dat je al in de top 3 zit. We staan ze nu, ze zitten nu al in de top 10. Ze hebben nu 3 wedstrijden op rij gewonnen. Nou ja, laat de natuur even zijn werk doen. Ik vind dat Wim Jong goed bezig is. Je ziet ook dat krediet bij het publiek, weet je. En ik vind het gewoon mooi. Mooi dat het deze kant op gaat. En als je ziet ook, er zitten Volendams talenten, zitten soms 5-6 spelers uit eigen opleiding zitten erbij. Dus alle ingrediënten wat ook ook bij Ajax zo gestart is en waar ze nu ook de vruchten van plukken. Dat begin wordt nu ook in Volendam gemaakt. Dus ik vind het. Ik blijf met heel veel aandacht volgen. Evert, zag jij een trainer in Wim Jong? Nou, een jeugdtrainer zag ik altijd in Wim Jong. En iemand die dus echt ook de verbinding was tussen de toekomst en de arena in Amsterdam. En ik vind het buitengewoon moedig van hem dat hij deze klus heeft aanvaard. He, want wat Jaap zegt, Volendam was op een gegeven moment, dat was de kelder van de eerste divisie. Er was niks meer. En toch is hij met een aantal mensen, heeft hij zijn schouder eronder gezet. En dat waardeer ik zeer. En ik hoop, en dat hoop ik echt oprecht, dat Volendam binnen niet al te lange tijd weer in de eredivisie speelt. Dan kan ik namelijk nog een keer hier op het stadion van Volendam een wedstrijd becommentariëren. Maar dan moeten ze wel opschieten. Ja. Nou, maar voor jaar hebben ze er nog. Ik weet nog heel goed, 10 jaar geleden, toen Volendam kampioen werd van de eerste divisie en promoveerde. Toen was Wim bestuurslid technische zaken. En ik weet nog heel goed, dat hele elftal had hij voor €225.000 bij elkaar gekocht. Vond ik een van de leukst voetballende ploegen die Volendam in de laatste jaren gehad heeft. En ze hebben toen heel ongelukkig, zijn ze toen uit de eredivisie gedegradeerd. Het was niet nodig geweest. Tegen de Graafschap. Tweede Graafschap. En ik zie nog die laatste thuiswedstrijd tegen NEC in blessuretijd. Anders waren ze gewoon ingebleven. En dat was zonde geweest. Want ik denk dat je dan door had kunnen trekken. Maar toen had hij ook met minimale mogelijkheden, had hij een geweldig leuk elftal geformeerd. Ja. Want in feite was dat zijn hand. Want hij deed de scouting. Hij haalde die ketting voor €25.000 bij Haarlem vandaan, die meteen ingepast werd. En dat zie je nu ook. Het is nu eigenlijk, wat ik nu zie, is je hebt 20 spelers. Je gaat eerst 20 spelers onder de loep houden. En dan ga je kijken van oké, daar gaan we vervangen. En dat gaat stap voor stap. Maar alles op zijn tijd. Het is mooi om te zien. Jij denkt dat het ook wel goed komt, Erik, met Van Lommel? Ja, ik vind het heel leuk voetballen. En wat ze hier al zeggen, dat je ziet de hand van Wim Jong, zie je er zeker in. En het is nu erg jong, inderdaad. Maar goed, misschien komt er straks nog wat bij in de winterstop en volgend jaar. En de jongens ontwikkelen zich ook goed. Ik wou zeggen, hij heeft één foutje gemaakt door jou. Dat is jammer. Maar goed. Dingen gaan zoals ze gaan. Ja, dat weet ik. Ik ben hartstikke tevreden bij Kampioen. Nee, prima. Jullie worden toch gewoon kampioen? Precies, dus dan is dat ook weer opgelost. We gaan er 2 rechtstreeks over. Dus. De kans is groot. Ik geef Cambuur een grote kans. Ja. Echt. Zou wel leuk zijn. Ja. Nee, wordt er nog wat gehaald, denk je, in de winterstop? Of is dat niet nodig? Voor mij mag dat altijd. Want, op welke positie? Ja, dat maakt me niet zoveel uit. Voor mij mag overal, als er betere voetballers zijn, dan mogen die gehaald worden. Maar ik denk niet dat Cambuur 1, 2, 3 veel spelers zal halen. Maar alles wat beter is, kunnen we gebruiken. Hoe lang heb je getekend? 2 jaar. Ze willen eerst een nieuw stadion bouwen. Ja. Dus daar gaat alle geld naartoe en alle inspanningen. Ja. Het is ook een beetje oude meuk daar ook. Hè. Het is wel gezellig. Het heeft wel wat. Alleen, maar er moet wel wat gebeuren, willen ze een stap gaan maken. Ja. Dat willen ze graag. Dus wel Volendam. En je zag ook in Friesland dat ook de sponsors zoekende waren. Er is natuurlijk heel veel gedoe geweest de laatste jaar bij Heerenveen. Ja. En ineens, wat 10 jaar geleden ondenkbaar was, is voor heel veel Friese sponsors, is Cambuur ineens een alternatief geworden. Dus je moet ook, dat biedt mogelijkheden voor de club. Ja. Goed, we zijn aan het eind gekomen van dit programma. Ik wil allereerst onze gasten bedanken. Evert, jij natuurlijk nog een jaar of 25 in de sportverslaggeving blijven. Wel met Volendam in de Eredivisie, hè? En Volendam in de Eredivisie, dan ben je er ook bij natuurlijk. Over 25 jaar pas. Nee, dat eerder. Nee, dan even eerder. Ja, want de heer en weer heb ik weer gezien, hè? Ja. Die zijn ze alweer aan het skuren. En, en schilderen. Ja, maar dat gaat goed komen. Hey, en succes met het programma met je dochter. Dankjewel. En je zoon en alles erop en eraan. En, hartstikke leuk dat je er was. Erik, jij succes met Cambuur. Nou, ik heb het al gehoord, jullie worden kampioen, dus kan die missen. Precies, dan krijgen we even het weer als commentator. Zeker weten. Ja. En ik wens je ook succes tegen Feyenoord, KNVB beker. Ook naar zijn makkie, toch? Ja, dat moet geen probleem zijn. Nee, dat is leuk.
Nou, ik wens in ieder geval veel succes. Dankjewel. Jaap, jij bedankt dat je mijn sidekick wilde zijn. Ja, het was, je was te ver om onder de tafel te raken, maar het was waar genoegen. Ja, ja, dankjewel en hartstikke leuk. Goed, dit was de laatste aflevering van dit jaar. Wij zijn 12 januari weer terug met ongetwijfeld weer twee leuke gasten en een nieuwe sidekick. Dit programma kunt u elke dag blijven zien deze aankomende week. Op www.rtvlove kunt u het ook terugzien. Of anders op www.fcvallendam.nl of op YouTube. Kortom, u kunt er niet omheen. Ik zou zeggen, kijken en bedankt voor het kijken alvast. En prettige dagen.